Het Automotive Leasing Event 2014 is mogelijk gemaakt door QuickFit Autoservice, Autoveiling Nederland, CarWise ICT en Mitsubishi Motors. Leasemaatschappijen zijn belangrijke drivers of change in zowel de auto- als de fleetbranche. Dat is de conclusie van het tweede Automotive Leasing Event dat plaatsvond op de SS Rotterdam. Het evenement, dat exclusief bedoeld is voor leasemaatschappijen en belangrijke toeleveranciers, had als thema verandering. Onder leiding van dagvoorzitter Luberto van Buiten, hoofdredacteur van Automotive en Fleet & Mobility, belichten diverse topsprekers hoe leasemaatschappijen kunnen inspelen op belangrijke ontwikkelingen. Daarvoor zijn dikwijls veranderingen in de organisatie zelf nodig. De eerste spreker, hoogleraar aan de VU, Anton Kozijnsen, benadrukte dat veel organisaties bij een veranderingsproces verzuimen om eerst draagvlak bij personeel te creëren. Er zijn wetenschappelijke modellen waarmee de kans van slagen van veranderingsprocessen vele malen groter is. De meeste bedrijven, als je een beetje een grote onderneming hebt, de medewerkers die willen gewoon weten wat is nou de aanleiding om te veranderen. Dus de urgentie. 50% haakt al af als je niet weet waarom je moet veranderen. Dus snappen waarom je het doet, dat is ook bij veel mensen gewoon eigenlijk een must. En de tweede wat mensen willen weten, als je dus iets in gang gaat zetten, dat ook die medewerkers uiteindelijk de voordelen aantoonbaar meekrijgen. Dat ze weten waarvoor gaan we hier eigenlijk extra activiteiten verrichten. Een van de belangrijkste ontwikkelingen op dit moment is het toenemende gebruik van telematica. Sébastien Rufino, vicepresident Business-to-Business Solutions bij TomTom, liet zien hoe leasemaatschappijen de data uit navigatie en boordcomputers kunnen gebruiken om de klanten nog beter te servicen. Zo zijn via de auto, de leasemaatschappij, wagenparkbeheerder, bereider en onderhoudsbedrijf continu met elkaar verbonden. Hoewel leasemaatschappijen zelf voor veel veranderingen in de autobranche als op de fleetmarkt zorgen, zijn de belangrijkste drivers of change de nieuwkomers. Oscar Kneppers, directeur van start-up fabriek Rockstart, legde aan de aanwezigen uit hoe een start-up tot wasdom komt. Hij besprak een aantal mantra's die ook grote organisaties kunnen gebruiken om de vernieuwingsdrang levend te houden. Als deze business, any business, maar elke business die denkt dat er iets moet veranderen, zich gaat richten op technologie en op het volgen van technologie en daarmee spelen en experimenteren en risico's nemen en dat te omarmen, dan denk ik dat je het, je ziet het nooit aankomen, maar dan ben je in ieder geval echt bezig met verandering. Dan stel je flexibel op. En als je nieuwsgierig bent en je durft dat te doen en je omarmt technologie, en denk dat je dan zelf in staat bent om je eigen concurrent te ontwikkelen. Het evenement sloot af met een diner, waarbij ook de belangrijkste prijzen in de leasesector werden uitgereikt. Die voor beste leasemaatschappij 2014-2015. Deze verkiezing wordt georganiseerd door eventpartner Vereniging Auto van de Zaak. En had AA Lease en Business Lease als grote winnaars. Maar, zo zei Vereniging Auto van de Zaak voorzitter Martin Huisman, vanwege de grote stijging in klanttevredenheid bij alle leasemaatschappijen, was iedereen een beetje winnaar. Nou, wat je ziet is dat de focus meer op de bereider komt te liggen in de algemene zin. En als ik los leasemaatschappijen spreek, dan zie je bij iedere leasemaatschappij dat ze wel een of ander programma hebben om ook dat te bevorderen. Nou, en dat betaalt zich uit. Groot compliment. Het was een prima afsluiter van een geslaagd evenement. Het Automotive Leasing Event 2014 is mogelijk gemaakt door QuickFit Autoservice, Autoveiling Nederland, CarWise ICT en Mitsubishi Motors.